Ik ga even met mijn rug naar u toe staan, met alle respect uiteraard. Maar u weet misschien dat uw rechterhersenhelft die heeft gekruiste motorische banen en die stuurt uw linkerkant aan. En uw linkerhersenhelft heeft ook gekruiste banen en die stuurt uw rechterlichaamshelft aan. Toch werken ze zo met elkaar samen dat als ik u de volgende opdracht geef, dat u eigenlijk merkt dat het echt één geheel is. Zullen we het even proberen met elkaar? Leuk testje doen. En thuis doet u mee, hè? Thuis doet u mee, want u behoort tot mijn collegezaal, hè? Ik vraag aan u, kunt u nou, u moet allemaal mee, kunt u met uw rechterhand even nog een cirkel maken zo? Geweldig om te zien hier vandaan. Echt heel leuk. Kunt u het echt aanraden? Echt superleuk. Oké. Kunt u nou met uw linkerhand een vierkant maken? Oh, ik zie nu al rondjes, maar goed, het moest een vierkant zijn. Ja, thuis, u doet het uitstekend. Ik kan het hier vandaan heel erg goed zien. En nu vraag ik aan u, en daar zit de samenwerking in, wilt u het tegelijkertijd doen? Heel goed. Ja, dus nu tegelijkertijd, hè? Vierkantje en een rondje. Juist. Ja. Eigenlijk. Ik begrijp de emotie. Het is even niet. Wie lukte het? Niemand? Nee. Eigenlijk ook, maar gunstig ook. Want als het u wel lukt, dan moeten we ons toch een klein beetje zorgen maken over of die linker- en rechterhersenhelft wel met elkaar praten. Want doordat ze met elkaar praten, bent u één geheel.